Ja, ik heb gekotst. Echt? En dat stinkt. En dan je zal nu in de tent, hè. In die handen. Maar dat stinkt verschrikkelijk. Wat gaan we nu doen? Sorry, Lisa. Dat is niks, maar wat gaan we nu doen? Ik ben gewoon vergeten. Maar, dat bed ligt gans vol. Je hebt dat ondergekotst, jongen. Ik moet nog kotsen. Het stinkt. Ekkes. Zulke. Sorry. Ik moet nog kotsen. Sorry, moet ik nog een pis van het lachen? Heb je nog nooit moeten kotsen of zo? Nee. Mo. Ik word nooit van de stad gezet. Rekens. Ik heb op mijn handen gekotst. Ik vind het zo grappig. Op mijn lak. Sorry. Grappig. Gekotst. Ik wil nog kotsen. En... Zulke. Sorry. Ik moet pissen. Ik moet pissen. Als u.